I'm in the light at the end of the tunnel. Paper stacks, yeah, I got them in the bundles. Harry Potter breaking bread with the muggles. They said I would've made it, now they looking puzzled. Ik vond de voorstelling wel heel tof om te zien. Ja, ik had eigenlijk niet zoveel zin in eerst, maar het was toch wel leuk op het einde. Ik vond het heel leuk dat we met school een uitje hadden. Het was leuk om weer wat te doen na zeg maar, zoveel jaar niks te hebben gedaan. Ja, het was eigenlijk wel interessant om te zien. Ik denk dat het wel goed aansluit bij de beleving van jongeren. Ja, het was wel gezellig in de zaal. Mensen deden meeklappen en zo. Ja, ze wilden iets hebben en daar kwamen een hele hoop dansmoves en... Heel veel vechten, heel veel knokken. Het was een koppel en de vrouw ging vreemd. Onder leiding van bedrog. En dat het bedrog meer bedrog en bedrog in bedrog weer werd. Toen heeft ze dus een ontvoering in scène gezet van haar eigen man. Er was een kistje waar later ook op gejaagd werd. Waar iets in zat en dat wou iedereen hebben. Het interactieve eraan toegevoegd. Je kon deze opvangen. Er werd niet gepraat in de voorstelling. Dus het moest echt goed duidelijk worden uitgebeeld. Supergoed synchroon ook vormgegeven. En het was heel goed geacteerd, vond ik. Dus ik vond het heel leuk. Ja. Ja, interessant. Gaaf. Zeer spectaculair. Het is altijd leuk om naar het theater te gaan.